Trainer Chris Eimers en zijn assistent Justin Bekkering waren verleden weekend toch alleen met 4-0 uit de beker wipt. Het was de eerste keer dat de Flyers net scoorden. In de competitie gaat het vooral verdedigend heel goed. Martijn Oosterwijk is na het 10 wedstrijden de meest passeerde keeper met 17 treffers. Er staat voor oer dat Heijs Den Haag de meest scorende ploeg van de Eredivisie is. En in de eerste periode is hier al de eerste kans voor Kevin Bruisten. Maar die puck verdwijnt jonken de goal. En dan is het Den Haag wat snelheid dat ze net van niks boven ons tienen. Pressie, hudde schoten, maar Oosterwijk houdt zijn doel skien. En de Flyers beginnen op jacht van zelfs naar de eerbringstreffer, maar litten hier de countertaf van Raphael Jolie. En die mist maar correct. Even een gevaarlijk teken van de Hagenezen, die hier echt puur komen voor de winst. De ploeg met het hoogste budget van de Eredivisie. En die bereiken hier na een goed kwartier de score iepen. Toch een doelpunt van Levi Haukes. Oosterwijk verrost in de diagonaal. En dat betekent dat de Flyers om de tweede periode beginnen met een 1-0 achterstand. De jacht op de gelijkmaker. Hier trok Sander Dijkstra. Maar die mikt correct oer de lotte. Het is wel duidelijk dat de Flyers sterker uit die kleibox komen. Het schot op een peel weer van Gerald Pellestrone. En dan zit het ik net echt mee. En dan begint het toch een dreig verhaal te worden voor de Flyers in eigen huis. Voor zo'n 2000 man. Puckverlies achter de goal. En daar in het lietse hoekje staat Raphael Jolie. Die dat heel handig aanmaakt. Even is daar de disoriëntatie van de verdedigers. En hij had maar een heel liets hoekje nodig. 0-2. En dan wordt het verhaal een stukje dreger. Goed 9 minuten spelen in de tweede periode. Dit is nog geen minuut later waar de aanval van Den Haag actief is. En dan gaat het heel hard, want daar is de tweede treffer. Ronald Wurm stiert helemaal op het goede plak. En passeert Oosterwijk voor de tweede keer. En dan met alle hens aan dek. De oertraining van Den Haag die is van Mikkelsen op Gerald Pellestrone. En dat betekent 2 minuten op de strafbank. En dus de powerplay voor de Flyers. Een man meer op het ijs. Misschien is daar dan wat uit te helpen. Het zieken is om het gotje. Het schot van Andrew Krylov. En de treffer. 1-3. 4 minuten voor de eind van de tweede periode. De treffer komt lichtens op namen van Tony Demmelin. Die de puck nog van de richting verhoort. Vlak voor keeper Thomas Peck. Ja, en dan gaan die duizenden man publiek het even om een bakje om klaar te wijzen voor de tweede periode. De allesbeslissende fase in de wedstrijd. Wat kennen de Flyers nog in eigen huis? Op een einde powerplay situatie. Het schot, maar dit schot van Krylov wordt keerd. En dan kiest coach Chris Eimers ervoor om alle hens aan dek. De keeper wordt van het ijs hellen voor een extra veldspeler. En in de laatste 2 minuten wordt dan nog gokt op mogelijk een leakspulsje. Maar dan mag je de puck net verliezen en dat baat al. En dan is het de neetrem van Gerald Pellestrone. Die voorkomt een doelpunt, maar zorgt er wel voor dat hij de laatste 2 minuten van de wedstrijd op de strafbank zetten moet. En dat betekent eens direct einde wedstrijd. Den Haag wint op 10-11 met 3-1 van de Flyers in een topper die het eens net een topper wie. Ja, er waren momenten dat wij wel terug konden komen in de wedstrijd en daar hebben we geen gebruik van gemaakt. Maar ik denk dat het kwaliteitsverschil, dat er te veel kwaliteitsverschil was. Ik denk dat we vandaag gewoon het hebben laten liggen als team. En dan kan ik wel de mens gepasseerde goalie zijn, maar ja, dat heeft nu niks mee te maken. Nu gingen er 3 in en wij hadden maar 1. Ja, dan verlies je gewoon een wedstrijd.